298 lege stoelen staan er tegenover de Russische ambassade in Den Haag. Ze staan symbool voor de slachtoffers van de ramp met de MH17 op 17 juli 2014. Aan boord waren Bryce en Daisy uit Rotterdam. Stoel 17B en E. E. Ja. Als je dat zo ziet staan, dan rakelt dat wel weer wat op. 298 levens die vermoord zijn. Ja, gestorven zijn. Kinderen, hele kleine kinderen, jongvolwassenen, heel veel jonge mensen die echt nog een hele toekomst voor zich hadden. Gewoon vermoord. Met dit protest roepen de nabestaanden Rusland op om nu eindelijk eens openheid van zaken te geven. Ja, weer een oproep tot medewerking en openheid en eerlijkheid. Want na 5,5 jaar krijgen jullie die niet van Rusland? Totaal niet. Tegenovergesteld. Ze werken alleen maar tegen met leugens en ontkenningen. Ja, dat is gewoon heel naar. Maandag start het proces tegen 3 Russen en een Oekraïner. Ze worden verdacht van het transport van de Buk-raket die het vliegtuig uit de lucht schoot. Silene en Rob hopen dat de waarheid ooit boven tafel gaat komen. De hoop wel. Maar misschien niet nu. Misschien als er een andere bewind komt, een gematigde bewind, die de verantwoording durft te nemen en zegt, sorry, we hebben een fout gemaakt. Ja, maar ik denk ook wel dat het JIT met heel veel bewijs heeft. Het proces is via een livestream te volgen.